Ik ga dit doen tot ik waarschijnlijk dood ben. So, toen wij ermee begonnen, was het echt van, what is dit? Punkmuziek ontdek in een hele duistere, donkere periode van mijn leven. Minatie punten. Toen we uiteindelijk begonnen te spelen, zag je iedereen gewoon kijken met open mond. Nooit, fucking 5000 mensen en ik speel voor 5000. Dat ze tenminste die album hebben gekocht. Ze dachten dat punkmuziek some sleazy poppy shit was, maar dat is het helemaal niet. De woorden, doe je eigen ding, ga tegen de stroming, doe je eigen ding, want er is geen fucking stijl. Hey, dat is lekker. Oh, ja, we zijn eruit. Dat is even Skate Magazine, niet belangrijk. Ik ben Gil van die Kabenda. Ik heb de logo ontworpen van de Skafu, de punkband. En ben zelfs ook met hun naam gekomen. Heb wat footage van ze gemaakt. Ik ben zelf niet in de band hoor, maar ja, het is leuk om elke dag gewoon een live show te hebben. Elke week wanneer ze oefenen. Skafu is begonnen toen de bacterie van de molecuul samen in één kwam. Just kidding. Skafu is een mengelmoes van twee bands, Rotte Appels en ADHD. Skafu is begonnen als twee aparte bands. ADHD, de Rotte Appels. One common factor, Gerald. Rotte Appels was onder leiding van Shavero en ADHD onder leiding van José Mossel. Gerald ging tussen die twee bands, voor die twee bands drummen. Ik speelde altijd gitaar, dus voor een poosje speelde ik dat gitaar voor ADHD. Maar Gerald, onze voormalige drummer, die moest naar Nederland vertrekken of Canada. Beide eigenlijk. Dus hij ging in beide bands drummen. Hij was zo'n awesome drummer dat hij in beide bands ging drummen. Hij was ook een hoer, een drumhoer. Sorry hoor Gerald, ik hou van je. Dus kon ik een beetje drummen. Ik was altijd gierig om drum te leren. Daar heb ik drum overgenomen. En zo ben ik in Skafu beland. José Mossel en zijn ADHD die hadden wat problemen, want hun gitarist was vertrokken. Dus toen hadden ze een nieuwe gitarist nodig. Ik ben gekomen van, hey, ik heb een boy. We speelden vroeger muziek samen. We deden alsof we in een band waren, wij zijn gestoord, whatever. Wat leuke dingen gemaakt en misschien willen jullie joinen, ja. Hij is wel niet zo geweldig in het improviseren, maar als je hem dingen geeft, maakt hij je muziek wel veel beter. En toen, ja, geïntroduceerd, het was direct een hit. En iedereen is zo bevriend. Via heb ik José leren kennen. En toen had José mij gebeld om de band te joinen. En zo is het begonnen. Ze hadden ook al eerder opgetreden als Punk as Fuck. En dat was eigenlijk dan de voorganger van Skafu. We hadden besloten om ADHD en de Rotte Appels bij elkaar te brengen. We hadden het al een keer geprobeerd in Nikeri. We gingen een beetje toeren naar Nikeri. En toen hadden we de formatie Punk as Fuck gevormd. ADHD en Rotte Appels hadden we geclashed met elkaar en waren we punk as fuck. Punk as fuck. Het was zo door Shavero, ik kende hem. Ik zag hem altijd in de rock scene. En ik wist dat hij gitaar speelde en toen kwamen we toen in contact. Altijd spraken we tot elkaar. Gigs doen, samen jammen, oefenen en die dingen. En op een dag dan heeft hij me verteld van we gaan echt iets serieus doen. Kom ons joinen of kom voor een rehearsal voor een paar jam sessions. En zo is het begonnen.
oh, je wou weten waar de naam Skafu komt? Oh ja, kijk, leuk verhaal. Ik had ooit eens kwam ik met het idee van, want ik denk altijd van, like, Sang, waarom hebben Surinaamse bands altijd altijd Engelse namen, you know, dodelijk, extreem, you know. Van, het zou leuk zijn als we een keertje ook een Surinaamse naam erin zouden hebben. Dan kwam ik bij mijn boy Josie van, hey Josie, hoe lollig zou de naam Skafu niet zijn voor een band? Want we skaten, we flikker, we Skafu. Lol, dat soort dingen, hè. Het is Surinaams, we zijn skaters, we Skafu. Het is punk. Kan niet anders. En op een dagje belt iemand van, like, hey, yo, we gaan zijn naam veranderen van ADHD naar Skafu. En dan was ik van, like, oké, ik verwacht mijn royalty check anytime soon. Dat is nooit gekomen, klootzak. Daar zijn we. Ik wacht nog steeds, hè, Josie? Je bent vlak hier. Ik wacht nog steeds. Ik ken niet. Ga nu in mijn huis. Ga weg. Dat is die naam. Ik krijg zeker de meisjes aan het werk. Ik zeg gelijk dat van jij Hey, echt boy. Wat is het toch goed aan niet? een meisjes geweest. Het is een meisjes geweest, daar is het geweest. Het zijn meisjes geweest. Toen ik 13 zo was, zag ik een paar van mijn vrienden deden het, maar het was niet echt het muziek dat ik wilde horen. En niemand anders deed het en toen dacht ik bij mezelf van oké, doe ik het maar, kan ik het voorbeeld zijn en dan kunnen andere mensen misschien in mijn voetstappen volgen. Dat was de originele bedoeling van ADHD. Wij kunnen het, jullie kunnen het ook. Maar niet iedereen zag er echt inspiratie achter, maar gelukkig heb ik zo mensen zoals Shavero, Nori, Gerald, Ryan, Shamir, you name it, ontmoet. En die guys zagen echt potential erin. Ik zag een dame op tv en ze ging viool spelen. Ik wilde ook viool spelen. Eigenlijk hoor. Maar dan heb ik maar de gitaar opgepakt. Ik was ook geen vakantiejob werken ergens. Bij een guy. Zij speelde gitaar. En hij zei van, wil je niet leren? Cool. En zo is het begonnen. Ik heb altijd van muziek gehouden. Luisteren, bands. Ja, en zo. Een buurjongen van me liet een gitaar achter bij me thuis, lang geleden toen ik jonger was. En zo ben ik gaan oefenen. Ik weet niet, ik denk dat het gewoon iets was of iets is dat ik al lang wou doen sinds kleins af. Ik denk dat ik eens toen ik klein was Monsters of Rock had gezien op tv en dan zag ik Metallica spelen voor 1 miljoen mensen in Rusland en dat heeft me echt geïnspireerd van wow, ik wil dat doen. Ik wil ook voor 1 miljoen mensen spelen die hun tieten zitten te wijzen naar mij. Ja, dat wil ik doen. Welcome to HQ. Hier doen we onze ding. Kijk, daar heb je onze goals. We hebben geen maanden lang een update. We hebben geen goals. We gaan door het leven, doelloos. Daar heb je een paar foto's van door de jaren heen. Hey Racco. Hey Rekko. Gitaars. Vreemde gast in mijn huis. Wie ben je?
Check. Check hier. Kijk daar. Wow! Check hier. Kom dichterbij. Het is mijn bankoe. That's it. Wacht. Dit is de choking checker natuurlijk. Oh ja. Dat is een metronoom. Ja, iedere keer dat iemand het leent, belandt het weer hier. Het vernietigt families. Je kan het aan Norman hier vragen. Ja, is koude irritant. Vooral voor die kinderen. Ze houden ervan en dan maken ze koude vroeg 's morgens wakker met pang. Mijn ouders hebben ruzie gehad om die kip daar. Mijn vader wilde het meenemen, mijn moeder vertikte het. Wel, trots op mijn vader dat dit tot hier heeft kunnen smakkelen. En daarna is wel 2 weken lang ruzie. Dit was onze oude oefenruimte. Ghetto style. Garage. Zoals het hoort. Waar letterlijk een garage bent. En als je hier kijkt, dan heb je HQ! Hallo! Groet nou! Shavero kan groeten. Koude joh. Oh, de swear jar. Het wordt al zo lang niet meer gebruikt. Wij zijn Skafu en wij zijn niet awkward. Wij zijn gestoord. Originele staan er om muziek te lezen. Heet dat voor shit muziek. Heet dat als een punk. Let's party We started. maken onze eigen troep. Wat? We zijn punk, dus we maken onze eigen troep. Ja, hij bedoelt dingen zoals soldaat en zo'n troep. I need to get this loose. Heb je het schroevendraaier hier ergens voor mij? Punkmuziek betekent dat lied, doe je eigen ding van neuk. Dat is wat het voor me betekent. De woorden, doe je eigen ding, ga tegen de stroming, doe je eigen ding, want er is geen fucking stijl. Dat betekent punkmuziek. Betekent DIY zijn, do it yourself, doe je eigen dingen, maak je eigen muziek. Hoe jij dat wil, wanneer jij dat wil. Betekent vrijheid, skaten en shit en hangen met je vrienden na een lekkere skatepartij. Dat betekent punk. Betekent om je heen kijken, zien wat er fout gaat en er iets positiefs van proberen te maken door muziek te maken, ja. Vrij zijn. Gelukkig zijn. Doen wat je wilt. Jezelf zijn. Je dromen volgen en DIY. Alles zelf doen. Ik heb punkmuziek ontdekt in een hele duistere, donkere periode van mijn leven. Ik was really depressed en fuck. Ik luisterde toen alleen maar naar metal en zo. En je weet, tiener issues. Ugh. Dan heb je like bands als Green Day, Blink, die toen bekend waren. Het is like zingen over issues die je aangaan in zo'n happy way. Like, you don't have to be depressed about all that shit. En dan ben je met die genre gaan onderzoeken. Spreekt je aan. En wat tof is van punk, is het rauw geluid. Ik bedoel, als je echt dieper gaat, hè, is het echt rauw, puur geluid. En je voelt het gewoon. Die emoties, issues waarover ze het hebben, spreekt je gewoon aan. Tenminste, zo was het bij mij. Want ik kwam vaak genoeg naar bands tegen die like, gewoon een EP hadden en daarna hoorde ik gewoon geen koude moer meer van ze gaan like, uit elkaar. Ik weet niet meer hoe die bands heet hoor. En dan ben ik bands als Heideroosjes tegengekomen. Oh mijn god, Heideroosjes, waarom zijn ze uit elkaar? Koude bitch. Het is een goede band. Nederlandse band. En ik zou graag een keertje voor ze willen openen. Dus punk is heel veel voor mij. Punk is een deel van me. Is mijn tienerjaren opgegroeid. En adrenaline.
elke ochtend punk even je radio. En naarmate ik ouder ben geworden, dan ben ik van alles gaan luisteren. Metal, mixed metal, punk, ja, funk, alles. Urban rock. Punkmuziek persoonlijk voor mij betekent fuck you! Dat is punk. Nee, maar punkmuziek persoonlijk voor mij. Dus muziek van mijn tienerjaren, muziek die me altijd, sane heeft gehouden. Dus altijd slechte tijden. Als het niet aan punk was ik waarschijnlijk een LP of zo. Nee, maar punkmuziek is muziek die me bewust heeft gemaakt over alles in de wereld. Over hoe ik mezelf moest zijn en ja, gewoon mezelf blijven. Om gewoon vrij te zijn. De punkscene is geen scene. Dat had Shavero ooit eens al duidelijk gemaakt. Het is echt de scene. Het is wij hier. Wij, de boys van Skafu. Bepaalde matties van Skafu. Ja, dat is het eigenlijk. Het zijn dus gewoon een paar vrienden onderling. Die in een metal gemeenschap hun naam naar buiten proberen te brengen. Dat is punk in Suriname. De punk scene is mijn groep vrienden. Dus letterlijk de band, een paar vrienden erbij, maar het is niet echt te zien. Ik denk dat je punk zien, we hebben een rock zien. En hoe de rock scene de punk muziek ontvangt, ja, volgens mij in het begin was het een beetje weird, of gemengd, om maar te zeggen, beleefd zijn gemengd. Want bedoel, als je daar staat voor 40 minuten en naar ons gaat luisteren, ben je like open-minded. Ik bedoel, cool. Mijn mening over de punk scene in Suriname is dat het groter mag worden. Omdat het alleen maar matties bij elkaar zijn. Like 1 of 2 of 3 guys. Dus like Skafu, dat is punk scene in Suriname. Skafu alleen. Iedereen of mensen die Skafu kennen. Like, dat is de punk scene in Suriname. Er is geen punk scene. In het begin, all the way back toen, begin 2000, toen bands zoals Blink-182 en Sum 41 in waren. Toen was die hyper wel, maar niet voor de hardcore sound. Dat was er niet. Dus toen wij ermee begonnen, was het echt van, what is dit? We hebben meer een metal scene en metalheads begrijpen punk niet altijd. En het is altijd wat geweest met mina archie punk and I don't listen to that punk shit. What is it? Blink-182, Sum 41 of zo. Het is mostly een metalhead community, dus ze begrepen het niet echt. En door de jaren heen zijn ze een beetje eraan gewennen, hebben ze gezien van, oh oké, punk is meer dan poppunk, meer dan Green Day, meer dan Blink-182, Simple Plan, al die oude bands daar. Ze dachten dat punkmuziek some sleazy poppy shit was, maar dat is het helemaal niet. En we hebben ze ook bewezen en we zijn wat somewhat acceptabel geworden voor de rock scene. En nu zie ik wel dat er wel interesse ervoor is. Beter ontvangen, kregen meer aandacht, is goed, meer support. En
ik denk, als we door blijven gaan en we zullen door blijven gaan, dat het wel beter zal worden. Zo, de punkscene, wat mijn andere matties, mijn broeders zeggen van, het is nog niet wat het moet wezen. Maar ik denk wel zo positief denken dat het komt. De huidige generatie gaat dat moeten establishen. Gewoon een cool ding, in ieder geval, over Skafu. Dat ik echt over de punk scene en dat de punk scene een klein beetje meer begint te komen in de metal scene. Het is cool dat, hoe zal ik ze noemen, de veteranen, die oude kerels, die zich nog altijd hard bezig hebben gehouden met de rockmuziek, vooruitbrengen ervan, Jerry, Marcel, dat ze tenminste die album hebben gekocht. Wiens Marcel nog lopen opname, geeft niks, het is gedaan en heeft het gekocht. Dus dat doet in ieder geval wel iets goeds. Hey guys, ik hoor dat jullie hebben genoten van Skafu. Ze spelen over 5 minuten nog een tune. What? Okay, great. Yeah, just hang on. En als jullie want dan weet ik heb je wat in mee. Take place of energy. Yeah. Energy. Okay, energy drinks coming up. Hey, even oproeping aan iedereen. Jullie hebben een hele gebruik. The worst thing that happened on stage. Een keertje ben ik gevallen, is mijn hele hoofd ervan afgevallen. Maar, zoals jullie kunnen zien, door de dokter en zo. Just kidding, dat is niet de worst thing dat is gebeurd. Shavero, half naakt kruipend over de grond, dat was de shit! Hij heeft zijn inner boegeroen naar buiten gebracht. Het was prachtig. Mijn basgitaar is uitgevallen. Tot nu toe, ik kan me herinneren alleen slechte gigs. Gigs waar, oh ja, we speelden een gig en dan kwam de politie en dan hadden we geen gig. Nee, we zouden ergens buiten spelen en dan kwam de politie, moesten we al onze instrumenten in gaan verplaatsen en zo. We waren moe, hebben we de stomste show ooit gespeeld. Ja, dat was het. Maar ja, alleen maar bad shows. Niet dat er per se iets fuck-up is gebeurd of zo. Het Nikeri-verhaal. Mensen begonnen te vechten tijdens een van onze nummers. En we speelden zo toevallig We're Gonna Fight van 7 Seconds. Dus het is wel funny, maar het was ook messed up. Snaren zijn gesneeuwd. En ik had geen backup snaar en geen backup gitaar. En dan moest ik met Shavero's gitaar een keertje spelen. Amp is uitgevallen. En Shavero's gitaar is like hoog. Ik hoop van mijn gitaar laag. We speelden bij Rendezvous en die eigenaar had zijn motorfiets gezet op de dansvloer. En midden in onze show begon hij te starten te raffen. Iedereen was like, get the fuck out of here. Oh mijn god, ik heb mijn eerste keer gewoon gestopt. Stop! We gaan opnieuw beginnen. Want ik heb een fout gemaakt. Fuck, ja, dat is fuck up. Maar cool. Een keertje had ADHD de kans gekregen om op tv te komen. En dan hadden we een fashion show gespeeld. We wisten er niets van wat het inhield,
niets. En we zijn gewoon gegaan. Dat van die modeshow, waar een random guy ons heeft gevraagd waar we ooit eens waren gaan recorden. Yo, wil je komen spelen? We zoeken een band op te vullen. En dachten we, wij? Bij een modeshow? Ja, het gaat leuk zijn. En die man van die organisatie was gekomen en was like, oh, kijk, ik vind het leuk. Uiteindelijk was het like some high class, fancy fashion show. Toen we uiteindelijk begonnen te spelen, zag je iedereen gewoon kijken met open mond van what the fuck is dit? En zelf er waren juryleden en zo. Nee, uiteindelijk hebben ze ons gestopt, right? Ja, ze hebben ons in het midden van die show gestopt van, ja, Addistant had this order, we gaan jullie moeten bedanken op de spelen. De jury keek naar ons met open bek. En ze zeiden like, what the fuck is dit? En dan hoor je als een vrienden in de background, Jerry, Candice en Jennifer. Yay! En op een gegeven moment zeggen we, what a joke prepared. Yo, this song is called 5 minutes ago. We wrote it 5 minutes ago. En heeft die dame me gewoon afgesneden. Kan je 5 minutes ago 5 minuten later spelen? Het gebeurt vaker dat Shavero zijn stok wegvliegt. En so dat is tot nu toe the worst thing that happened to me, right? Skafu. Dat is heel moeilijk, school en muziek. Ik tenminste heb al, als je iets echt wilt, moet je bepaalde offers maken. En soms moet je gewoon zeggen, fuck school. Ik doe muziek. Maar dat is geen goed idee natuurlijk. Boy, je moet ook zeggen of erbij zetten gezin. Ik heb 2 kinderen. En ik werk. Dun, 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 dun. Heel veel moeite. Maar het kan wel, maar je weet, je moet compromises maken. Ga ik een avondje uit, ga ik stappen of ga ik een avondje chillen met mijn matties, gaan we muziek maken. Dus ligt aan je prioriteiten, wat is belangrijk voor jou? Muziek heeft de deuren geopend, als het ware, om zoveel mensen te leren kennen van zoveel verschillende plaatsen. Dus nu kijk ik er naar uit om hetzelfde te kunnen doen. Boys, koude zwaar. Je moet echt offers brengen en echt tijd maken. Eigenlijk niet voor mij alleen, like voor iedereen. Bijvoorbeeld, ik moet iets met het gezin doen. Moet ik guys zeggen van, yo, kunnen we niet eerder of kunnen we niet later? Want weet je, iedereen moet rekening houden met elkaar. Dus het is echt like communiceren en goed met elkaar afstemmen en offers brengen. Maar er zijn echt dagen waarbij je zegt van, shit jongen, liever ga ik met vrouwtje en die kinderen naar daar, maar ik moet practicen, want we willen dit doen. Wat ga ik kiezen? Morgen ga ik het goed maken met jullie. Dan ga ik met de band. Ik ben niks om slecht, maar I like music. Het is alles dedication, je gaat moeten verdelen, balans houden. Voor wat je wilt en wat je moet doen. Dat is saai. Je moet gewoon offers maken, je moet een schema maken voor jezelf. Goede indeling van oké, bepaalde dagen moet ik sowieso studeren, zodat ik in de weekend kan gaan jammen. En natuurlijk, fuck school.
Ik denk elke muziekinspiratie is een inspiratie. Alle stijlen vormen een eigen karakter en genre van muziek. En zo ook bij Skafu, ik denk, je hebt een metal, je hebt punk. Alles en dan al die kanten komen bij elkaar en dat vormt Skafu. Eigen stijl, apart. Five Finger Death Punch. Ja, I like Five Finger Death Punch. Laat me. Ivan heeft een mooie stem. Ze zijn allemaal begonnen met de poppunk bands. Green Day, Blink, Sum 41. En eventually zijn we bands tegengekomen zoals Black Flag, Bad Religion, The Clash, Bad Brains, Minor Threat. Dus dat heeft ons echt geraakt. En toen waren we like, wow, er is meer dan zingen over X. Wat je pijn heeft gedaan. Er zijn werkelijke issues in de wereld. Social Distortion, Green Day. Hey de Roosjes, zo een beetje. Ook van Hey de Roosjes. Ik heb nooit echt Anti-Flag geluisterd. Geoefend. Maar ik hield van Anti-Flag. Ik bedoel van hoe ze hun political shit erin gooien. En een van de grootste influences voor mij, ik denk voor Shavero ook, was Anti-Flag. Dat heeft me denk ik ook doen veranderen. Echt mijn ogen open gedaan op de zin van welke dingen in de wereld gebeuren. Qua politiek, qua oorlog, qua oneerlijkheid. Voor mij was het Bad Religion. Man, mijn lyrics. Ze hebben me ook als het ware geïnspireerd om muziek te schrijven en over sociale dingen. Ze hebben mij de mensen gewezen dat het anders kan qua punkmuziek en zo. En neuk natuurlijk, om muziek in het Nederlands te schrijven. Neuk! Band die mij heeft beïnvloed om de gitaar op te pakken. Of de persoon is Mark Tremonti van Creed. Hij is like, wat was like, wat was het? I wanna let, nee, weer arms wide open. Dat had ik gehoord en ik was like, zo'n koude eenvoudige song. En zoveel kan je uiten ermee. Ja, maar papa. Als ik mijn broeder zo zie, maar sinds de derde keer is, en ze weten denk ik al wat ze willen doen in hun leven. En ik denk ook dat ik op die pijl ben van, hey, ik wil dit doen. En dus ik denk dat we nog lang gaan blijven hoor. Ik denk dat we echt lang gaan blijven. Dat kan ik wel zeggen. De toekomst van Skafu. Boy, ik heb een wilde droom. Je gaat me uitlachen, boy. Ik wil ook nummer 1 hit op Radio 10 hebben van Skafu. Niemand lacht, dat is cool. Whatever ze ervan willen maken. Ik kan zoveel hopen, maar het ligt uiteindelijk aan hun. Ik wil zoveel mogelijk vastleggen. Ik wil zoveel mogelijk doen met de band. Ik wil, als het lukt, wil ik gaan toeren. Ik wil
The whole shebang. Ik ga dit doen tot ik waarschijnlijk dood ben. Dat is punk voor mij. Geld. Bitches. Ik maak een grap hoor. Ik heb een vriendin. Anyway. Ik hoop een eigen CD, door henzelf opgenomen, DIY helemaal, dat het miljoenen verkoopt of niet, whatever. Recorden, toeren, show doen. En my personal, onafhankelijkheidsplein, grote stage, kleine stage, maakt niet uit. Fucking 5000 mensen en ik speel voor 5000 mensen. Oh, dat zou tof zijn. 5000 Surinamers. Oh, dat zou zo tof zijn. Onafhankelijkheidsplein. Gaat zo corny klinken. Ik hoop dat ze blij zijn. Ik hoop dat ze het beste van maken, dat alleen, ja. De toekomst van Skafu voor mij althans. Ik wil toeren met de band wereldwijd. Ja, ik wil een album opnemen. Like een heel toffe album gewoon. En nummers die ik met de Rottapels heb opgenomen. Dat wil ik samen in één. Ik wil alles gewoon in één hebben, you know. Music video's, MTV. Is MTV nog een ding? Ik weet het niet. Hardcore, YouTube, hardcore channel, dat zo wat cool is. En recognition vanuit, you know, van de mensen die, voor wie het bestemd is. Ik bedoel, ik zeg niet dat het niet voor Suriname bestemd is, maar voor de mensen die zich ermee bezighouden jarenlang. Recognition van die old boys, dat zou cool zijn. Onstaan Skafu. Fucking awesome, man. Skafulicious. Dat was dat en alles en meer. Een goede show zoals altijd in Skafu. Je moet het weten, paar shit. Sabi, Sranasani, Wisani, fuck jou, Faldo. Dat was het. Die vader. Hoe vond je Skafu? Fuck jou. Ja, is goed. Ja, ik kan het niet aan. Ja, no? Doe me hoe was Skafu? Skafu was lit. Hoe was Skafu? Het was de shit. Het was tof. Iedereen heeft zijn best gedaan. Die crowd hield ervan. Die er was, hield ervan. Ja man. Wat vond je van Skafu? Sinkel. Dat alleen bij de sinkel. Armand de Barbarier, hè? Heeft het gezegd. Ik wil iedereen bedanken die is gekomen. We hebben het echt leuk gemaakt. Vooral love up met die guy die is gaan crowdsurfen. Hij is de best. Ik had niet verwacht dat zoveel mensen er zouden zijn, maar ik was echt verrast. Er konden wel meer mensen zijn, maar it's cool. Tenminste heeft niemand een fles naar ons gegooid en like boogie. Ja, we hebben applaus gekregen hoor. Ja. Ik was verrast dat zoveel mensen die ik nog nooit eerder in de scene heb gezien, heb zien genieten van ons muziek. We hebben mensen van de straten naar binnen gehaald, hè? Ja. Ja. Van, hey, what's going on over there, man? Zelf straathonden, maar niet de groep. Ja. Say what? 2. Wij zijn Skafu en wij koelen hard. Zo hard. Nou, mijn definitie van muziek is goed muziek dat gespeeld wordt met slechte muziek. Wat dan vragen weer? Muziek. Wat mijn definitie is van punkmuziek.